en waar kunnen mensen een ticket krijgen? Tickets kunnen verkocht worden op onze social media. Je kan naar onze Facebook, onze Instagram, Choco Loco Talent Show. Je kan ons een berichtje sturen, maar je kan ook altijd langskomen bij de Universiteit van Aruba. Wij komen overal tickets brengen en alles. Dus je kan eigenlijk op heel veel plekken ons bereiken. En wij komen eigenlijk altijd naar jou toe om het ticket te verkopen. En als het goed is, het telefoonnummer staat ook op de... Ja. Ja, dus ons telefoonnummer ook 561-3268. Daar kan je ons op bereiken, bellen en dan kunnen we ook een ticket naar jou bezorgen. Nice. Oh, wat fijn. Hoeveel kost het? 25 florin. Oké. Maar daar heb je niet alleen de avond met entertainment en de local talents voor, maar ook een raffle ticket, dus een loterijticket, waarmee je kans maakt op bijvoorbeeld de hoofdprijs een weekend stay at La Cabana Resort. Oh, nice. Daar doen we het voor. Precies, dus je maakt niet alleen, je hebt niet alleen een avond vol plezier, maar je maakt ook nog eens kans op superleuke prijzen. En dat met al het geld wat naar Luna Foundation en Animal Shelter Aruba gaat. Mooi. Ja, dat is sowieso wel echt heel erg nodig. Je weet dat zij het heel goed kunnen gebruiken. Want straathonden, zwerfkatten blijven toch echt een heel groot probleem op het eiland. Precies, en het zijn gewoon meer dan 25.000 zwerfkatten en honden op het eiland. Wauw. En de organisaties die zijn echt compleet afhankelijk van de donaties. Ze krijgen niks van de overheid of iets, dus zij zijn echt afhankelijk ervan. En ze moeten zoveel betalen, natuurlijk voedsel, schoonmaakmiddelen, medicijnen, vooral de dierenarts, hoe heet het, bills zijn super hoog. Ja, inderdaad. Dus dat zijn echt hele hoge kosten die maar blijven doorgaan. En de shelters zitten overvol bij Luna Foundation Animal Shelter. Die zitten gewoon maximaal capaciteit er nog overheen, zeg maar. Dus wij zitten nu bijna op dubbele. Dus het is ongelooflijk. Nice. Nou, maar ik ben blij dat jullie dan inderdaad zoiets organiseren. Ik neem aan dat je dit met een groep organiseert. Yes, ik ben nog met 6 andere collega's, dus superleuk. Dus we zijn echt met z'n allen één team. En daarvoor willen we een zo hoog mogelijk bedrag ophalen voor Luna Foundation en Animal Shelter Aruba. Nou, heel fijn. Dan laat ik even de microfoon aan jou open om iedereen uit te nodigen om tickets te gaan kopen. Om zeker weten aanwezig te zijn aanstaande zaterdag. Yes. Dus, lieve allemaal, ik nodig jullie allemaal uit om zaterdag 23 april van 6 uur tot 10 uur te komen kijken naar onze Choco Loco Talent Show. En deze avond is vol of local talents, dans, zang, musicians, alles wat je maar kan vinden. Een raffle ticket include een weekend stay voor La Cabana en zoveel prijzen more. En al jouw geld gaat naar Luna Foundation en Animal Shelter Aruba. Dus ik zou zeggen, kom kijken allemaal en